Zak aan de patiënten binnen? Ja, dit is de eerste door. En dan hoeven ze net door de hoofddeur, maar ze mij voort rechtstreeks de wachtkamer in. En als ze dan in de wachtkamer binnen, dan worden ze wel oproepen door de assistenten of door een beltje. En dan kunnen ze naar binnen komen. De nieuwe Toskedokterpraktijk in de oude Rabobank in de Westereen is hartstikke van gebruik. Tegeer mij Toskedokter Ja Boersma rennen we terug het compleet verbouwde pand. De balie kreeg het een essentiële rol in de praktijk. Die zeiden dan, je moet naar kamer 1, 2, 3 of 4 of 5. 5 kamers. Er zijn 5 kamers, ja. Beetje meer dan wat we wend zijn. Waarom? Nou, wie op een gegeven moment groeiden we wat uit ons vestjes, zeg maar. Kunnen we eens even iets aan kamers zien? Jazeker. Het is nog net al die klaar, want we gaan nog een paar dagen het hier, want maandag dan zullen we beginnen. Dus hier ben ik echt bezig, maar we kennen door die door. Er komt nog een nummer op dat iedereen weet wat er heen moet. Die hebben de eerste 2 kamers, zeg maar, die zijn wel met een ander verbonden. Dan kunnen we eventueel ook families behandelen en lietse dingen kunnen we dan voort en direct doen. Dus dat is op zich zeer efficiënt. En dat zal je vlak bij elkaar. Ja, dan hebben we een kwarte lijn. We horen zo kwart mogelijk. Helaas is het groter dan de lijn die we oorspronkelijk wen binnen. Maar we hebben hier in de eerste 2 kamers nog contact met de balie. Dus dan weten we altijd nog precies wat er gebeurt en wat er gebeuren moet. En als we verder in en een kamer verderop, dan gaat er altijd een assistent voor mij om de zaak te noteren. Aankomend weekend zul je hem oer. Ja, dan wordt het een heel druk weekend. Ja, want dat wordt ik wel nu daar. Ja, vrijdagmorgen dan ben we nog aan het werk en vrijdagmiddag dan beginnen we dus de zaken over te dragen van de ene kant naar de andere kant. En in principe moet het dan maandag draait het hier, want de patiënten staan al inplant. Die ben ik al op een hichte van dat het dan hier is en dat ze net op de verkeerde locatie komen. Zul je daar nou mij een soort nog naar uit? Want je let er natuurlijk ook wat achter. Ja, ik kan er natuurlijk altijd nog omstappen. Maar ja, dan is het wel sloopt, dus dat is natuurlijk minder prettig. Maar goed, ja, hier is natuurlijk ook wel heel mooi omdat het natuurlijk al in nee is. Dus dat is alweer wel heel leuk om mij te maken. We zitten hier natuurlijk in het oude bankgebouw. Ja, dat klopt. En hier is nog wat speciaals. Ja, een bankgebouw had altijd een kluis, een echte kluis. En ja, die hebben wij dus ook. Nou, hier is de kluis, echte kluis. Die ga je voor net hier. Zie je hier ook nog een speciaal ding in bewaren? Of een kostbaar ding? Ik haal een prutte onvraag gewoon voor de zevenlokets. Er wonen heel wat bestreden, er woont wel wat van hieren. En hier zitten er inderdaad 150 zevenlokets bij hier. Die waren vroeger altijd goed in gebruik. Als je het zelf net vertrouwen kan je altijd op het knopje drukken. Het knopje werkt nog, maar er gebeurt niks. Oh, die ga je zelf opsluiten, Sjoek. Maar gelukkig, er zit een sleutel in. Valt bij mij, want anders komen we er net uit.